De geplande bouw van een Van der Valk hotel in Lent valt niet bij iedereen in het dorp even goed. Een groep bewoners heeft huis aan huis een flyer verspreid waarin zij oproepen bezwaar in te dienen tegen de plannen. Als bewonerscollectief onder de naam Laat Lent Laag zijn zij vooral tegen de hoogte van de bouwplannen. Het hotel moet namelijk 60 meter hoog worden, 20 meter hoger dan de kerktoren. Daarnaast vrezen bewoners verkeers- en parkeerproblemen. We zijn bezig met de bestemmingsplanprocedure voor de bouw van het hotel bij station Lent. We hebben een inspraakavond gehad, of een informatieavond. En daar zijn ook al dat soort bezwaren geopperd. En men gaat nu de wijk in om te kijken of meer mensen hun zienswijze kunnen indienen tegen dit bestemmingsplan. Ja, vorig jaar is de overeenkomst gesloten met de familie Van der Valk. Zijn daarbij ook nog voorwaarden gesteld aan de geplande bouw? Ja, tuurlijk. We hebben de grond in principe verkocht aan het hotel, maar dan altijd onder de ontbindende voorwaarden dat de raad, de gemeenteraad in eerste instantie akkoord moet gaan met het bestemmingsplan. Kunt u zich dat voorstellen, dat die hoogte op verzet stuit? Nou kijk, we zijn nu volop bezig daar bij station Lent. Er komt een splitsingspunt. 2 keer 3 rijbanen met auto's vanaf het noorden naar de stad toe. En op die plek splits het zich. De ene stroom gaat naar de oude Waalbrug, de andere gaat straks naar de nieuwe Waalbrug. We bouwen daar een station, een NS-station. En juist op die plek is er ruimte voor een markant gebouw. En dan ga je geen platte doos of zo daar neerzetten, dan wil je iets, een markant gebouw. In dit geval heeft Van der Valk een interesse in die plek, een 4-ster hotel. We zullen ook hier de strengste eisen van beeldkwaliteit op loslaten. Dus die moet worden getoetst op die strenge eisen. En dan is zo'n hoogbouw best een goede invulling van die plek. En ik zeg ook altijd maar, het zit hem niet zozeer in de hoogte van het gebouw, maar in de breedte. Dus als je een heel brede flat hebt, en dat hebben vaak mensen voor ogen als ze denken aan de hoogbouw, dan is het vaak wel lelijk. Maar het zit een beetje in die mate die je moet hebben. Vandaar dat we inderdaad uitgaan van 62 en van een minimumhoogte van 52. Dus daartussen kan het zich bewegen bij de definitieve invulling, dus als ze de bouwvergunning aanvragen. Ja, een ander punt van vrees is verkeers- en parkeersoverlast. Kunt u die zorg wegnemen? Ja, kijk, het bedrijf moet gewoon parkeerplaatsen op eigen terrein realiseren. Dan gaat het over bijna 300 parkeerplaatsen. Dat is gewoon volledig volgens de norm die er staat voor een hotel. Dus dat kan het allemaal aan. Natuurlijk zijn er af en toe piekmomenten, bijvoorbeeld bij een congres. Als er een congres wordt georganiseerd in het hotel, ja, dan heb je van die piekmomenten. En daar kan een oplossing voor worden gezocht middels het transferium bij de Overtonde. En vergeet ook niet dat dit een hotel is bij een station. Dus je kunt dus ook heel goed bereikbaar zijn per openbaar vervoer. En hoe zit het daar dan met de ontsluiting? Verloopt het dan via die splitsingswegen of op een andere manier? Ja, er komt gewoon een. Het stationsplein moet ook bereikbaar zijn voor mensen die hun bezoekers afzetten of die de Kiss and Ride stroken. Dus via die inrit wordt ook het hotel ontsloten. Wanneer is er meer duidelijkheid in deze procedure? De zienswijzeprocedure loopt nog volgens mij tot en met 17 april. Vervolgens verwerken wij die zienswijze en komt er een reactie van onze kant uit. En dat hele pakketje gaat vervolgens naar de gemeenteraad. En we hopen wel voor de zomer nog een besluit te kunnen nemen over het bestemmingsplan.